wel een oor. De muziek schijnt uit, dat is ons signaal. Draag naar de hut komt, zien we niet zitten. We maken zelf wel het kabaal. Breng mij niet naar huis, ik wil nog niet naar huis. Die gevelot is het tip. Kom protesteren, want er is hip. Wie wil Gekke Maondag? Ik wil Gekke Maondag. Wat is Gekke Maondag? Dit is Gekke Maondag. Nooit meer Gekke Maondag, altijd Gekke Maondag. Wie ziet de Gekke Maondaagsactivisten? En laten ons niet gisten, leggen ons vast aan het buffet. Deze plek is door ons bezet. Gekke Maondaagsactivisten, niet negatief maar optimisten. Wegen boeken en geweld. Gekke Maondag is het enige dat telt. La la la, la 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 la. La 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 la. La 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 la. Dit is het enige dat telt. Dinsdagoven 2 uur. De ME-tijd klopt. Hoor gij dit nog heer? Ze stormen binnen in Polonaise en drinken met ons een glas bier. Breng mij niet naar huis, ik wil nog niet naar huis. De kies zelfs gooien zin. Kom protesteren, want er is dit. Wie wil Gekke Maondag? Ik wil Gekke Maondag. Wat is Gekke Maondag? Dit is Gekke Maondag. Nog meer Gekke Maondag, altijd Gekke Maondag. Wie ziet de Gekke Maondaagsactivisten? En laten ons niet gisten, leggen ons vast aan het buffet. Deze plek is door ons bezet. Gekke Maondaagsactivisten, niet negatief maar optimisten. Wegen vroeger en geweld. Gekke Maondag is het enige dat telt. Wie ziet de Gekke Maondaagsactivisten? En laten ons niet gisten, leggen ons vast aan het buffet. Deze plek is door ons bezet. Gekke Maondaagsactivisten, niet